Ausgang A66. Final call passengers on Swiss 1574. India's eten. Daar is een Japans restaurant. Die zit in de weg. Een Japans restaurant. En daar heb ik nog een Chinees restaurant. De twee dingen belangrijk in Singapore. Dat is winkelen en dat is eten. Eten, dat kennen we ze. Maar fris. En maar eten, en maar eten, en meer eten. Marokkaans eten. En daar zit de familie. Hoi Sitze. Hoi Lisanne. Ah, Frits vindt het prachtig. Hè, Frits? Frits vindt het schitterend. Alle restaurants, drinken, steakhouse, yellow, Frits, wat wil je beneden? Frits, geht er binnen. Nou, geven mij Frits naar het zwembad. First, maar dit is de eerste kikker met wetterfeest, geloof ik.